Nou, hoi, ik ben Tessa, ik kom uit de Jouden en nou, ik ben op vakantie en ik ben een dagje weg. Nou, en ik vind het wel gezellig. Ja, het is wel leuk hier. Gezellig allemaal, leuke sfeer. Ik vind het allemaal wel leuk. Ja, nou, ik ben hier met mijn mem en met mijn zus, met mijn beppe en met mijn nichtje. En ik vind het allemaal wel leuk om hier te komen. Ja, het is wel gezellig. En hoe oud is het dan? Nou, ik ben 13 hier. Nou, en ik vind het hartstikke gezellig hier. En ik ben haar mem. Ja, en dat was mijn mem. En ik ben haar zus. En dat is mijn zus. En ik ben Beb. En dat is mijn beppe, die vindt het zelf heel mooi. En dit is mijn nichtje. Die vindt het, die is hartstikke knap. Nou, dat was het.